Eventueel. Dat is de enige Nederlandse politicus die ik voor op de... Oh nee, laatste Rutte met de Saab stond voor op de New York Times. Oh ja? Ja. Dat hij bij de koning langs ging. Ja, maar hij werd daar opgevoerd als voorbeeld van een verrechtsing in Europa. Ruk naar rechts in Europa. Oh, dat heb ik gelezen, dat stukje. Zij zagen het ook als het begin van een ruk naar rechts. Ja. Hey, en wat, we hebben natuurlijk een keer hebben we het over de premiers gehad. Hè? Toen heb je alle minister-presidenten besproken. Hoe gaat Rutte nou die geschiedenisboeken in? Als wat voor premier? In de allereerste plaats als langzittende premier. En dan in de tweede plaats zal vrijwel iedereen opmerken dat het een enorm handige, flexibele, tactisch begaafde politicus was. Maar als we naar het eindresultaat kijken van in de grote dossiers die voorliggen in een land als Nederland, dan heeft hij het er maar heel, heel matig van afgebracht. En hij is natuurlijk, slot, veel te lang blijven zitten. Lubbers ook. Kijk, Lubbers is de enige die hem bedreigde in tijd van blijven zitten. Maar Lubbers had natuurlijk ook veel eerder moeten vertrekken. Lubbers had minimaal na 10 jaar moeten vertrekken. Toen, ik weet nog goed dat hij er 10 jaar zat. Hè. Kwaliteitskrant, Lubbers, nou, het was echt... Hij was echt aan dit van de heilige familie, daar kwam het op neer. Ja, en toen ging hij tenslotte weg en hij is ook onder een dreigende wolk is die vertrokken. Wat was zijn dreigende wolk? Nou ja, dat hele échec met die opvolging van Rutte natuurlijk, met, weet je ook alweer? Van Lubbers bedoel je? Van Lubbers, ja. En dat hij toen zei dat hij niet heb, weet je nou, zijn opvolger... Eelco... Ja, precies, Eelco. De rest kan ik ook niet opkomen, maar goed... Ik kon er net niet op de naam Hortensia komen, dus het wordt met mij ook langzamerhand een moeilijke onderneming. Ja, dat hij zei dat hij niet op zijn opvolger ging stemmen, maar op hier is Balin. Het was dramatisch. Niet Eelco Brinkman, hè? Was het? Eelco Brinkman, ja zeker. Met de Brinkman shuffle. Ja, ook zo'n mislukte campagne. Dat was allemaal geweldig professioneel opgezet en... Die Brinkman had geleerd om zo'n beetje losjes rond te wandelen met de microfoon. En ondertussen een briljant politiek vertoog te houden. Maar ja, dat bleek in Nederland niet zo aan te slaan. Overigens, die Brinkman, ja. Dat is ook zo iemand toen hij nog heel jong was. Want ik geloof dat hij op zijn 34e al directeur-generaal werd of zo. Door Wiegel overigens. Als ik het me goed allemaal herinner. En dan denk je, wat een arrogant ventje, zeg, hallo. En toen later is hij ziek geweest en hij heeft allerlei onaangename dingen. Dit natuurlijk ook, die verloren verkiezingen eigenlijk. En later dacht ik altijd van, die man heeft een hoop van het leven geleerd. Ja. Die is die hele dat hij zo'n brutale mus was, dat is helemaal van hem afgevallen. En hij is een mens geworden. De lachende premier wordt Rutte ook wel genoemd. Nou, dat gelach moet ook sowieso... Wordt in Nederland vaak... Ik ben een enorme voorstander van lachen. Maar ik heb graag dat er niet voortdurend en langdurig met open mond gelachen wordt. Die aanblik van al die gebitten, al zijn die tegenwoordig allemaal bestaan die uit wit plastic. Daar heb ik het niet op. En ik vind wel dat er te veel gelachen wordt. En vind je ook dat Rutte te veel lachte? Ja. Dat krijgt natuurlijk ook iets gemakzuchtigs. Ik vind dat je moet lachen als het werkelijk verrekt en geestig is. Dat is maar zelden het geval. Ja. En er werd natuurlijk gezegd, het is een hele generatie die niet anders weet dan dat Rutte de minister-president is en was. Ja, natuurlijk. Als je 8 was toen niet werd, ben je nu 21. En als je 8 bent, weet je sowieso niet wie de minister-president is. Of je moet wel een enorme wijsneus zijn. Ja. Ja, dat weet je niet beter, maar daar ben ik nou niet zo van onder de indruk. Nee, dat is meer het emotionele gedeelte van het verhaal. Maar de VVD-voorzitter zei van Rutte verdient absoluut een plek in onze parlementaire geschiedenis. Allemaal mooie woorden natuurlijk, maar als ik jou zo hoor van oké, de langzittende, maar heeft niet echt veel baanbrekende zaken voor elkaar gekregen. Rutte was in allerlei opzichten de woordvoerder van een ideologische beweging. Die natuurlijk aanvankelijk er wel aantrekkelijk uitzag. Het kon sneller, beter, efficiënter, goedkoper. Maar die tenslotte bij uitvoering in feite een tal van rampzaligheden heeft veroorzaakt. Zoals we weten. Maar niet zelf natuurlijk, toch? Nee, je moet dat ook niet per se dat hij op zijn zolderkamertje handen wrijvend zat te denken van zo, dat gaan we ook eens even kapot reorganiseren. Nee, natuurlijk niet.
In die zin is hij is natuurlijk geen politiek denker van enig formaat. Hij was de drager van een bepaald idee. Namelijk dat onze overheid kleiner, sneller, efficiënter en digitaler zou moeten. En dat is uiteindelijk een hoogst ongelukkig uitgangspunt gebleken. Ja. En mocht u denken, die verrossende linkse lul met die praatjes, lees dat boekje van Cenk Willink. Dan zult u zien dat er ook andere mensen, geef toe, die is ook oud, maar er zijn ook andere mensen die er zo over denken als ik. En ik begreep nou dat Rutte ook, hij heeft altijd biografieën gelezen van alle wereldleiders, hè? En heeft hij dus ook, voordat hij de politiek inging, heeft hij situaties nagespeeld met een jeugdvriend. Ja, dat begreep ik, met een vriend, ja. Ja. Maakt op mij nogal een beetje een puberale indruk, eerlijk gezegd. Dat hij ook interviews naspeelde, was hij de minister-president. Ja. En hij de vragen stellen, die andere, die vriend van hem. Nou ja, lollig hoor. Maar ze schijnen dus ook de val hebben geoefend. Dus dat moest ik nog aan denken toen ik dacht van hoe die nou is afgetreden. Daar heeft daar misschien wel over nagedacht. Van ik moet dat dan, als ik denk van oké, er is geen weg meer terug, dan doe ik het zo. Je weet hoe die het gedaan heeft. Namelijk vrolijk. Heb je al die afscheidsfoto's gezien dat je denkt van nou. Ja, als ze het licht uitgaan, gaat hij ze ook allemaal nog even kussen. En dan gaan ze bonbons eten allemaal samen. Het is allemaal een gezelligheid troef. Dus kennelijk, ja. Of het zin heeft om biografieën van grote politieke leiders te lezen, daar geloof ik geen flikker van. Dat is zo situationeel gebonden. Dat is zo sterk, en situationeel en afhankelijk van het karakter van de betrokken leider. Nou ja, ik weet niet of je Rutte met Churchill wil vergelijken, of met Stalin, of Adenauer. Dat zijn allemaal toch unieke situaties. Het is, kijk, als het een keer hartstikke goed gaat, Adenauer, Churchill, overigens ook fouten gemaakt, maar in principe toch met een geweldige reputatie in de geschiedenisboekjes. Wij zijn natuurlijk ook wel een erg klein landje om, laten we zeggen, de geschiedenisboeken serieus te halen. Heb je nooit eens zo'n Europese geschiedenis gezien dat je even vlot in de index kijkt hoe Nederland erbij staat? Dan mag je blij zijn dat je twee alineaatjes krijgt. Dat is meestal niet veel zaaks. Ja. En dat is dan nog vaak de politionele acties natuurlijk. Of de overstromingsramp. Nee, dat is... Je moet ontzettend geluk hebben dat je karakterologisch de juiste persoon op het juiste moment in de tijd bent. Want je weet dat Churchill natuurlijk mislukt was als politicus. Vervolgens begint Hitler een oorlog in Europa. En nou net op dat punt, en net op het punt dat je moest zeggen van, het is zaak dat we nu echt even onze vuisten ballen en dat keihard tegenaan gaan, niet toegeven, was Churchill de juiste man op de juiste plaats. Lees zijn redenvoeringen. En alleen al om die redenvoeringen, want als je de rest van zijn oorlogscarrière had, de gekste ideeën, moest steeds bijgestuurd worden door zijn adviseurs en zo. Maar in dat moment, in dat historische moment van mei 40, is het grootste wat hij doet. Kijk, dus het duurt niet te vergelijken met de coronacrisis. Maar nee, toen, niet echt te vergelijken. Maar toen stond Rutte er natuurlijk ook wel. Toen was het ook wel de man die het land verenigde. Hij heeft in de coronacrisis heel behoorlijk zijn best gedaan. Nederland heeft het niet slecht, maar ook niet buitengewoon goed gedaan. Maar Nederland heeft het er heel redelijk van afgebracht. Sowieso heeft Europa in bredere zin er veel beter van afgebracht dan bijvoorbeeld China en de Verenigde Staten. Nog met de zwijgen van landen als Brazilië. Ja. Nou, en er zat Dijsselbloem, die heeft natuurlijk in de tijd dat die bankencrisis speelde met Griekenland, heeft hij ook met hem samengewerkt, met Rutte. Toen was hij ook minister, hè? Dijsselbloem van Financiën. Ja. En die stelde nu ook nog voor om niet het land 2 jaar stil te leggen, maar de Tweede Kamer veel meer macht te geven en niet al die onderwerpen controversieel te verklaren. Ja, wat heeft de Tweede Kamer gedaan? Is we gaan pas in na de vakantie beslissen over wat er controversieel is en wat niet. Kom op, sukkels. Ja. Alle sukkels. Alles weer lekker te... Ja, misschien kun je nog 2 jaar in de talkshows ouwehoeren over dat er niks gebeurt. Ja. Nou, fijn. Op 1 gaat nu met zomer stoppen, hè? Dus, oh,